We konden nu het even uitwaaien en het bleef lang droeg, maar toch zo'n die buien staren gewoon komen. En dan ga je een roeg waartype en dan is het gewoon jest. Justerjoen wie het jest de oude nachtik en van joen en vannacht wel de verwachting. Joen nog een aantal pittige buien, soms met tonger. En die tongerkans is het grust in het kustgebied, in alle kustgebieden mag zeggen. En verder heb ik wel weer eens even een droege periode tussen terug of een paar opklarings, vooral ik vannacht. De temperaturen zijn 10 tot 12 graden en we hebben het nog altijd nur een huddewien, betitens stormig joen, maar vannacht zal die vrij krachtig onthut wezen, krijgt 4 van zon en dan komt hij nog altijd een uitwestelijke richting waai. Morgen een dag mij toch regelmatig zinnen, maar toch ik weer een paar buien of buikus en verder hebben we het toch redelijk droeg. Ik denk dat de meeste buien weer in die hoentijd komen, maar dat geldt dan vooral weer van het kust- en haardgebied. En zorgen we naar de temperaturen morgen, die liggen samen bij de 15 of 16 graden heen. De wind matig en krachtig en komt nog altijd in het westelijke richting waai. En dan fruitje. Fruitje naar een vreit, een sneun, een snijn. Ja, want maar het weekend steeds maar. Een waartype maar toch wel starig gewoon meer zinnen. Vooral in het weekend. En starig gewoon wat minder buien. Vooral ik in het weekend. En de temperaturen, ze blijven achter bij wat gewoon is voor deze tijd van het jaar. Zijn 15 graden en het waait betiden nog goed. Maar de droege waar, maar meer zinnen, wil ik wel wat. Nou ja, hier en daar droeg blijft het natuurlijk net. Bij Matamon, maar weer even in het waarsjen.